Maitijd is geen begin van mensenleven. De simmer is bevast geen heegtijdsdag. Jest is geen levensein op kommende waai. Winter betjut net dat er eert op sterren leidt. De dagen tellen net hoe viert wie verder kennen. De moantijd is geen bette van de minne. De jongtijd klaagt net hoe kwad de dagen binnen. De nacht giet net hoe grenzen van het wijzen hinne. Ik had geen zin om dichterlijk te liegen. Mijn vezen ben stobben zonder blad. Mijn woorden brutsen twiegen. Er is geen tijd, er is alleen nog no. Wat ik die plan uit sissen wil, kan sa op een tegeltje. Begin en eind, de eeuwigheid bestoot. In 2024 kwam Gerrit de Vries zijn tweede bundel uit met de intrigerende titel Hongerstien. Verwaard bekend met de Vries zijn poëzie is wit dat er spiekerhut wezen kan of zonder moderatie zat de efterflap zijt. Maar deze bundel zullen zijn fans net teleurstellen. Maar dat betekent net dat er net gevoelig wezen kan of zelfs invielend. Want onder dat hudde harnas schoelt een gevoelige man. Maar mat je dat ik net wezen als dichter, mummie. Farao's bouwden piramides. Door liest als tjerkvaart het baarhok opknappen. Die jaske valt die te rom om mijn schouders. Die strik soesa, zelfsa neer knoopje. Een echte heer knoopt het een dubbele Windsor. Zoals die sa in het iepen bier net vertonen willen. Ik ben neerhandig mijn snijske klingen. Vaai die lok op van een vaarholle en loek die boesgroentje wat rechter. Waarom is die hier zo zeeft? Die wang zo koud? Ik bedoel maar, als dat net invielend is, dan weet ik het echt net meer. Maar nou even waarom naar de bundel zelfs. De versen binnen onderverdeeld in 3 skiften. Dat is opvallend of het eerst, ik had het zo nog net jij zien, is dat de 3 skiften inlaat worden door een stukje proza dat oer een Rijngod giet. Overal dat er komt, rijnt het. Nooit heint er een leids of een glimp zinnen op, zonder dat er weet dat er een Rijngod is. Is het met de dichter Exa, altijd op zoek naar een glimp zinnen, op zoek naar hemzelf, vjochtjend tjent de triestens dat er net van weet dat er daar zelfs de oorzaak van is. Tussen droog moet ik zeggen dat Gerrit de Vries een aardige pinne van proza had. Dus waar weet, kunnen we van hem nog in de toekomst daar wat van verwachten. Eerlijkheidshalve moet ik wel zeggen dat het laatste skift wat makkelijk eindigt. Maar ik hier door het spiekerhudde, hoe dat schreeuwen zonder moderatie. Dus mocht het nou zo wijzen dat je nog net zo bekend bent met het werk van Gerrit de Vries, dan ga ik je nou een sprekend voorbeeld van dat spiekerhudde. Metroman. Zo ik ekkeres wat nu het schreeuwen, wat leefs mij een heeg zieligheidsgehalte, dat nimmer onstiet onneemt, inclusief en tolerant, dat elk van zijt wat mooi, wat viel dat goed en vredig. Gadverdamme! Liever als salvia en bepleisteren, let dat oer ondoemnies en dokters, wil ik slaan en brekken, snijden en verskoren, sissen wat oren net eens door te tinken. Dat ik blied ben dat de snierfamke net mijn been is, en leidt je met de dubbelzinnigens van een been dat in een groen bedoon is. Mijn toon zal driegen, luid zal ik wargelje het fuga van Bach. Wat ik in eerste in de hand had, is een snierbal met een grindstien. Ik kniep onder het ijswetter met de jatten bevriest en smiet hem dan recht in die vreed, met een gjalp van Munch. Het is vanzelfs een wijze om mij het leven om te gaan dat onluts een harnas. In wezen is er net zo hut dat ze hem net rijtje kennen, zo schreeuwt er in het vers stien hut. Want wat ik jetter zei, als je dat ik heel nog net dichter wezen kan, of wel. Maar ik moet zeggen, om ik op het correct vallezen vers waarom te komen, is dat in gewoon versen dan aan het einde wat een draai komt, dat soms wat, wat flauw of soms ook wel wat makkelijk oorkomt, dat het eigenlijk wat, wat wij had van een trucje.
En ik in het tweede schrift, maar ik zeggen dat gewoon versen wel eens wat particuliere oer komen. Maar dat in oer moet ik ook zeggen dat zelfs de versen die me wat minder aanspreken, er best wel mooie strofen in te vinden binnen. Sophia. Overal worden offers gebracht onder godinnen van wijsheid en krieg. Maar hier een hele protte en van de eeuwigheid. De kat zit om die tafel te skooien. Door strekers en juist hem kromkes, ja, levenpoes. Die sierdkwoord krijgt van die geen gieter, maar drippen, mooie blom. Wie ik de zinnen, dan mocht ik die nekene hoer overal tutsje. De manne, dan koe ik de hele nacht bij die blijven. Du haast mij op een jermslengte. Ik ben geen hemellichaam. Houd van mij. Ik ben geen plant of raafdier. Aai het menske best mij hoedhonger. Ik woe drinken mij amforen vol en mij zaad eten van wilderige bladden om die royaal opmakke tafel. Op een dakterras aan de voet van de Acropolis, mij zicht op het Parthenon. Is vier uit het prachtigste plak om een het te brekken. Dan dat besluit nog wat over de bondel zelfs. Dichters schreeuwen hoe de leefde en hoe de deed en daartussen terug of daar terug hinnen, maar ik misschien zeggen hoe de ziektocht naar haar zelfs. Dit alles zet ik in de tweede bondel van Gerrit de Vries. In een van de laatste versen komt er weer mooi waarom op de Rijn gaat en het feit of de conclusie dat er net jongen wordt. Daar zit vanzelfs een heel soort tragiek in, maar aan de andere kant wordt daarmee de bondel ook wel heel mooi en coherent afsluiten. Verder zit er ook nog wat van maatschappijkritiek doorheen befrisselen en ik zie wie in deze bondel het in jezelf gaan van een natuur maar een vrouw, zodat dat ook wel in onloon die had zijn vorige en zijn eerste bondel. Zie trouwens voor een link voor het besprek van die bondel hier onderin bij de beschrijving bij de video. Als afsluiter wil ik dan eindigen met het vers dat me het meeste dienen had. Het is aan de ene kant een typisch Gerrit de Vries gedicht, maar aan de andere kant misschien ook wel weer net. Maar ik zou zeggen, oordeel jezelf, hier is vrije val. Vrije val. Wie ben binnen uit dezelfde bannen, sterrenstof, romtestien, mijn vraat, die manne. Het middelpunt van uw bestaan, die warme kern lukt mij van vieren aan. Ik houd die altijd in het zicht, sjoch het begin van die nacht, het opgaan van die zinnen, eeuwig draai ik om die hinne. Vlog mij een rotgong bij die waai, stwat tagelijk troch zwirrens hield naar die ta, in vrije val, hoe een natuurwet het zou ha. Nee dichterbij, nee verder aan, haast om mij in mijn vaste baan. Oervlakkig komst om mij, justjes in de mitte, wiekst dan weer van jou. Die zout wetter walet in wegen. Hoe zonen wie het het tij nog keren kunnen, wilst wie zelfs de reden binnen. Ik hoop je dat ik zo een goed inkijkje joen ha in het tweede bondel van Gerrit de Vries. Ik weer uit joen terug uit jouw rij Hispel. Een bondel die de trouwe fans van de Vries Grif maskje sil en Grif ik nieuwe fans opsmieten sil.